Mike en ik willen graag zwemmen, maar... Geen in Heerenveen, geen Tjoekemar, geen Isselmar. Maar wel, koude biertjes. Lekker flirten. Hoop mooie man. Hoop mooie vrouwen. Goede muziek, gevoelstemperatuur, nou 30 graden. Ja. En lekkere fietsjes, lekkere cocktails natuurlijk. Alles van dat, meer van dat, op Heaven Open Air. It was reckless and we owned it. Let the party begin. Woo! We were high and we were sober. We were on and we were over. We were young and now I'm older. But I do it all again. Getting drunk on the train track. Way back when we tried our first cigarettes. Oh, $10 was a fat stack. I do it all again. Oh, bought my jacket and a snapback. Your dad's back home and was way back. Wat ontzettend leuk allereerst en wat super creatief. Kan je vertellen wat Anneke nu aan het doen is? Zij is een tas aan het versieren. En nou, ik wil altijd op festivals hebben dingen zoals schmink, glitters, maar ook hula hoepen hierachter. Dat je lekker bezig kan zijn of knutselen, tassen versieren of hout branden. Dit keer kunnen we tassen versieren. Kan je zelf iets mee naar huis nemen. En dat expressieve, hè? Dat arts and crafts, zeg maar. Komt er steeds meer festivals? Die indruk krijg je een beetje. Ja, ik moet zeggen, in Friesland zijn wij denk ik een van de weinigen nog. Maar in Amsterdam is dat wel jaren even omstreken dat het echt heel veel gebeurt. Mensen vinden het ook leuk om gewoon te knutselen en iets mee naar huis te mogen nemen. Started off as a wildfire, burning down the bridges to our empire. Our love was something they could admire. Yeah, yeah. Allereerst, het ziet er prachtig uit. Dankjewel. Wauw, we zijn nou echt waar de hele middag 10 uur lang hier dit spel, of tenminste mensen een beetje lokken om het spel te gaan doen. Nou, 4 uurtjes en we hebben net ook ananasbolen gedaan. Dat was ook heel spannend. Mensen hadden een kokosnoot en er stonden de ananassen klaar als bowlingballen, of als bowlingpionnen en die konden ze dan omgooien. En nu zijn we lekker aan het twisteren. Hier zo deed je dat ook. Maar met het is fantastisch. Het innerlijke kind van de mens komt weer boven. Het is heerlijk, heel fijn. Volgens mij hebben we Animo. Wat wilde jij gaan doen? Zullen we twister doen? Vraag je dat aan mij of vraag je dat aan haar? Of ik met jou twisten wil doen. Zullen we dat gewoon gaan doen? Doe eens gek, te gek. Doen jullie ook mee? Ja, doe even mee hoor. Hartstikke leuk. Ja, te gek. En jij gaat niet te moeilijk maken. Ik beloof dat ik het heel moeilijk zal maken. Wat ik nog wel heel leuk vind, je zegt het kind in ons komt een beetje weer naar boven. Is dat een beetje de stijl anno 2017 voor de festivals? Ik denk het wel. Het is belangrijk voor de mensen om te spelen. Doe dit vooral niet met een jurkje aan. Heaven Open Air, tot dus een zandje. Wat mij betreft, wat u betreft, is hier vrienden boeken. En wat zijn we tijdens het intro? Want die doe ik er. Ja, lekkere knuffelbeer vinden, toch? Wat zijn de knuffelberen van? Heel leuk hier, gezellig. Dit is de tolk, maar dat hoeft helemaal niemand te weten verder. Jij gaat met ons mee naar huis? Nou, kom maar even.